Goeiedag en welkom bij weer een nieuwe aflevering van de Weekend Nieuws Show hier op RTV NOF. Joert in de show aandacht voor de nieuwe zwartboerderij Bariënzaten, besteden we aandacht aan de mooiste en nijste gadgets voor de smartphone en tablet en wat door een zwarte pieten in een glazen huis. Nice en Eftergroen uit Noord-Friesland. Dit is de Weekend Nieuws Show op RTV NOF. Bij alle komende verordeningen in de zorg is er dan ook bestedingsrecht voor de zwartboerderij hier in Noord-Friesland. Bij mij aan tafel zitten Elke Broersma en Inske Meindersma en zij doen het aan om toch een nieuw project op te starten. Elke en Inske, welkom hier in de studio. Hoe ben je op dit idee gekomen, Elke? Nou, eigenlijk, ik werk al een hele tijd in de zorg. En zo dan nam ik wel eens even een bewender mee. En dat bevoelt me wel goed. En ja, hoe mag ik het zeggen, hij viel dan ook lekker thuisbuurs. En zat toch dan eigenlijk van, ja, je moet er wel eens op meer met doen. Want door nou volgens een bewender mooi, is dat mogelijk in de zorg? Dus stel ik wat vraag voor de Sjen. Nou ja, ik werk op een wengroep. Ja. En zo dan, ja, als zo'n jongen daar ik eens nog in heb, dan zei ik van nou kom maar eens even bij mijn huis, want we hebben een hinderpensioen. Nou, vond het wel leuk. En dan strunt zo'n dag wat lekker bij me om. En dan breng ik me natuurlijk aan het eind van de dag weer om. Vanzelfsprekend inderdaad, ja. Het hinderpensioen. Inske, wat ben je rol bij de hinderpensioen? Mijn rol bij het hinderpensioen, ja, het hinderpensioen dat bestond eigenlijk al voordat ik eigenlijk in beeld kwam. Ilke en ik kwamen eigenlijk op elkaars pad terecht op het moment dat we beide een afslag maakten. En we beide eigenlijk meer het maatschappelijke rol wouden eigenlijk vervullen. Ik was bezig met het project met het opzetten van een stichting voor mensen met verstandelijke beperking. En Ilke die wou ook meer richting de zorg. En toen hebben we samen een stichting opgezet. En de rol van het paardenpensioen, dat is juist heel waardevol, omdat de mensen die zeg maar, bij ons nu op de boerderij komen, dat zijn op dit moment bijvoorbeeld mensen met een autisme, vorm van autisme. En wat je heel vaak ziet op het moment dat ze voor de eerste dag dat ze bij ons komen, dat ze heel erg, wat vrij typisch is, vrij kenmerkend, is dat ze heel erg in hun eigen wereldje zitten. Een soort met van terughoudend, dat ze ja, een beetje een eigen oortaarste maar van wat voor omgeving ben wij nou aan. Soms ook wat moeilijk contact maken. Ja. En het mooie is van de boerderij dat we daar verschillende activiteiten hebben. We hebben daar het paardengedeelte, waardoor er normaal gesproken al een heel natuurlijk aanloop is van klanten die bij een paard komen kijken, eigenlijk dagelijks. En de zelfoogstaan die we afgelopen zomer hebben opgezet, dat soort projecten. En je ziet dan ook dat, omdat ook de mensen die dan bijvoorbeeld dan bij ons komen, die jongeren dan met autisme bijvoorbeeld, dat ze dan heel erg, dat een heel natuurlijke manier is, waardoor ze meer uit de schulp komen. En het is een heel mooi proces om dat van dichtbij mee te maken. Ja. Je hebt dus de zwartboerderij, je hebt specifiek alleen hinders, Elke, zeg ik dat goed? Of ben ik oren, beesten? We hebben inmiddels ook orenbeesten. We hebben in eerste instantie alleen maar hinders, maar we hebben ook cavia's, knien, we hebben een hangbuikzwijntje bij. Deze beesten, wat voor invloed kan deze beesten nou uitoefenen op de cliënten die je behandelen, Elke? Er zijn verschillende. Sommige cliënten die hebben eventjes een moment van rust nodig en dan je wil eens even naar de knietjes staan. En dan kun je ze lekker even een knietje in de houden en dan komen ze een stukje tot rust. Soms is het gewoon eventjes spiegelje, bjasselen, maar dieren bezig wezen. En dat contact, dat is heel erg belangrijk. En het geldt vaak ook een opening, omdat dan maar een dier ontbjasselen is. Dat krijgt even een ooringang bij mij zo'n jongen heeft. En even wat leukere dingen met mij doen kist. Ja, en dan juist hem gewoon groeien. Had ze mij die beesten aan het omgaan binnen, komen ze dan als het ware los? Zeg ik dat goed, Inske? Nou, niet direct, maar je ziet wel een heel geleidelijk proces. Kijk, dieren die zijn gewoon eerlijk. Hè? Als mensen hebben vaak je hebt verschillende lagen of iedereen heeft al een bepaald masker. Het werkt een soort van ontwapenend. Ja, een dier is gewoon een dier zoals het is. En die geeft gelijk terug zoals jij op hem afkomt. Die spiegelt gelijk. Die heeft geen masker. Dus in dat opzicht is het heel doeltreffend voor de mensen waarmee we eigenlijk werken. Ja. En er zijn natuurlijk meer zwartboerderijen hier, ook in Noord-Friesland. Je hebt waar het om toch wat nice op te starten. Ja. Wat maakt het hem nou zo onderscheidend eigenlijk? Nou, ik denk wel de hinders op zich al, want dat zullen we net zo voor, dat recht wat mij de hinders ik dienen wordt.
Maar ook dat wij zeggen van het moet een zinvolle dagbesteding zijn van mensen. Dus als ze bij ons komen, dan draaien ze ze volle mogelijk gewoon mee in de dagelijkse dingen. Natuurlijk, we doen ook de leuke dingen, maar we doen ook De mindere dingen je direct bij. De mindere dingen je direct mee. Ik neem ze gewoon op sleeptouw en we beginnen eens een stalmjukje of we beginnen ze even net lonta. En ze vielen hun dus ook waardevol, want ze doen ook iets. Ze fjorden de hensjes en ze meiden wat voerkleer voor het hinder of van mellen. Het hangbuikzwijn. Mellen komt bij waarom in ieder geval. Ja. Je bent nou zo'n juni bezig, hier ik begrepen, ze correct. Wat voor cliënten kan bij je te plak? Wat voor mensen ben je welkom? Is dat eigenlijk iedereen of ben je wel echt op zoek naar een speciale doelgroep, zeg maar zitten? Vooral we richten ons met name op de mensen met een autisme, een stoornis in het autistisch spectrum. Maar ik wil mensen die erin integreren moeten bijvoorbeeld. Of moeten wollen vooral. Ik vind met name het wollen is belangrijker. Mensen die moeten zich prettig voelen bij ons. Dat is je bedoel, dus dat de mensen zich noffelijk te plak voelen, prettig voelen en op die manier weer... Ja, dat wij ze in hun kracht zetten kennen. En dat we zeggen van nou, de wasgraad die kant op. En dat wij mooi hun ontwikkelingsplan maken. En ze zeggen van nou jongen, als het dan die kant op wordt, dan kunnen wij een beetje spiegelen. We kunnen wat mooi helpen die kant op te gaan. En ik vind dat het mooiste om te zien met mensen, dat mensen bij groeien. En daar krijgt dat die echt een kick natuurlijk, net in. Ja, natuurlijk. Dus dat die mensen opbloeien, opgroeien. Ja, ik heb het van dichtbij zelf ook meegemaakt met mijn eigen zus met een verstandelijke beperking. Het heel raar is het vaak dat in de gezondheidszorg dat veel mensen denken van goh, je hebt een verstandelijke beperking, dat wij ons doorontwikkelen door te gaan studeren en noem maar op. Maar dat bij hun op een gegeven moment zou stoppen. Waarom zou het stoppen? Ik bedoel, hun ontwikkelen zich ook door. Ja, je moet het niet vergelijken met je eigen ontwikkeling, maar zij ontwikkelen zich ook gewoon door op een eigen manier. En ik denk in Nederland ook met de huidige situatie in de discussies in de gezondheidszorg. Ik denk als we op die manier er ook meer naar kijken, dat er nog heel veel kansen liggen in plaats van, moet ik het wij zeggen? zullen graag naar wat mensen wol kennen. Ja. Juist, je probeert het beste uit de mensen te hebben en daar moet ik dan onderscheidend te wijzen en even een beetje raar zijn misschien ten opzichte van de oren zorgboerderij. Toch even tot slot, je komt aan in de moeilijke tijd. Want ik bedoel, de maatschappelijke discussie is natuurlijk nog volop bezig met alle komende verordeningen in de zorg. En dan toch probeer je zijn initiatief op te starten. Daar ga ik dan toch bewondering voor. Hoe zul je de toekomst goed meer te helpen? Ja, daar zijn we net begonnen. Dat is weer. We zullen dat wel. We zullen natuurlijk wel een oergangshier. Maar dat is voor u ook een hier waarin wij gewoon zeggen van wij gaan u certificeren. We gaan waarin dat wij gewoon echt de keurmerken hebben. We hebben u inmiddels al aansluiten bij bijvoorbeeld een Persaldo en de zorgcoöperatie. Ja. Okay. Zorgcoöperatie. Het is wel belangrijk te wijzen om dus de certificaten et cetera te hebben. Om zo dus om nog wel ruchten en oorspraak te doen op die budget die er beschikbaar zijn. Ja, en we willen gewoon graag kwaliteit leveren. En dat mag ik op een bepaalde manier wel meten. Dus, mochten mensen zich oorspraak veel of mensen die in de omgeving die kunnen die dus behoefte hebben aan dit soort vormen van zorg, hoe kan ze hem vinden? We hebben een website, mariazater.nl. En we zitten gewoon aan de trok in de diek tussen Kalmersweg en de Westerijn. En dan hebben we een groot bord bij de diek. Dan ken dat mensen. Tegenover het tuincentrum. Ja, dus. Tjinoer Tuincentrum. Tjinoer Tuincentrum. Ja. Hartstikke goed. Ik wens je in ieder geval groot succes en we zullen 5 jaar hoe het hier verder gaat. Prima. Elke Broersma en Inske Meindersma in dat je bij ons in de studio. Aron Wieke won het bedrijf ProBullsign uit Dokkum de prestigieuze FD Gazellen Award. Reden voor een feestje. Hendrikje, die gaat erheen en maken de volgende reportage. Wat is precies een Gouden Gazelle? Een Gouden Gazelle is een award die krijgt als 3 jaar lang meer dan 20% groei realiseert. In uw geval van de middelgrote ondernemingen, dat is van een omzet van 20 tot 30 miljoen euro omzet. Dat is natuurlijk een compliment voor het bedrijf, voor de medewerkers. Dus met name daarom is het een groot compliment. Wij zijn gestart in 2010 als een beletteringsbedrijf. Toen ben we eigenlijk teruggegroeid de jaren daarna. Hebben een keuze gemaakt om alleen nog maar prints te maken voor de wederverkoop. We hebben 4 jaar geleden ben we hier kwamen op een Fortuinweg in Dokkum. En sindsdien verdubbelen we eigenlijk elke 2 jaar een omzet. En we investeren een hele prut in nieuwe machines, in meesken. En daardoor kunnen we een grote groei realiseren.
Hoe belangrijk is een ding als innovativiteit voor je in dit bedrijf? Ja, dat is heel belangrijk. Met name automatisering ben we heel innovatief in. Want ik is gewoon die kosten reduceren per product. En dat is heel belangrijk om de kosten zo leeg mogelijk te houden. Want we verkeer aan een wederverkoper en die maakt ook nog wat op het product verzinnen kunnen. En waardoor het ook in machines, geautomatiseerde machines. Volgend jaar krijgen we de eerste robotarm al in het bedrijf. Dus we proberen wel heel volle daarop te sturen om zo efficiënt mogelijk te wezen. Efficiëntie is voor ons heel belangrijk. En ik zie het eigenlijk wel samen innovatie en efficiëntie als één ding eigenlijk. Of als één ding, dat had een hele grote melk te maken. Ja, als bedrijf zijnde zit je in Dokkum. Is dat een bewuste keuze geweest? Het is gedeeltelijk een bewuste keuze geweest. Het is natuurlijk een keuze geweest omdat ik zelf een Dokkumer ben. Dus dan ben je start, opgroeit en het bedrijf is je start. Dat is een lieds bedrijf, eigenlijk als een eenmanszaakje met 1-2 meesken. Het is zo groeit. Het had logistiek een paar liedse nadelen. Was het helemaal in het noorden zit en we opereren landelijk en eigenlijk ging ik steeds meer Europees. De andere kant had je een hele prutte betrokken medewerkers, gemotiveerde medewerkers. En ook de huisvesting is hier enorm goed op orde in de gemeente Dongerendeel. Uitbreidingsmogelijkheden, zodat we in de toekomst ook groeien kunnen. Dus ik denk dat het een hele goede keuze is. Op dit moment ben ik een nijpand aan het deel zetten hierachter. Er komt een 2400 meter productieruimte bij. Die moet in februari kunnen we die als alles goed gaat in gebruik nemen. En we gaan nog een heel stuk in optie te lezen. We hebben de komende jaren eigenlijk nog vertrouwenvoudig kunnen qua bedrijfsoppervlak. We hebben in de toekomst een paar speerpunten. Levertijd is voor ons heel belangrijk. Dus we willen eigenlijk naar same-day delivery gaan. Daar bedoelen we mee dat een klant de mannes nog iets kan bestellen en zelfs de middags dat nog in huis krijgt. En binnen een productiebedrijf is dat echt uniek. Internationalisering, wat ik al neemde. Assortimentsuitbreiding. Dat zijn eigenlijk wel de dingen die we naar de toekomst zoeken. Wanneer zei Sto, ik kan met de voeten vooruit en met de handen door elkaar zitten gaan en denken van... deze jongen had goed in. Daar ben we nog lang net. Daar heb ik geen doelstellingen voor. Ik ben hartstikke leuk aan het werk. Het is echt hartstikke leuk werk. Dus we gaan mooi zetten combineren. Stilzitten en achteroorleunen is geen optie? Nee, zeker niet. Nee, absoluut niet. Ja, vers van een smartphone of tablet in een huis. Grote kans dat je wel gauw eens van een familieleden te jaren krijgt als je op de bank zit, als het echt wat zuiniger kan. Pieterik de Vries en Annie van der Meulen zijn daar wel op een hele ludieke manier insprongen. Of net, Pieterik? Ja, dat klopt helemaal. Wat heb je betacht? Nou, we hebben betacht eerdopjes met de Friese vlag erop. Zodat je zien laten kennen dat je trots bent op Friesland, op de provincie. En dat je echt helemaal achter staan. Wat maakt die eerdopjes dan nou zoveel beter dan als gewoon eerdopjes? Want je kreeg ook eerdopjes bij Tilburg, als je telefoon of tablet keek. Ja, dat is weer, maar de meeste eerdopjes zijn gewoon één kleur of best wel saai. En we dachten, Friese vlag erop, dat is het helemaal. Dat is kijk wat voor Friesland. Dat ben ik helemaal niet eens. Nou heb ik begrepen, Annie, dat dit dus een project van Squall is. Zeg ik dat goed? Ja, klopt. We studeerden de opleiding ondernemer detailhandel. En het weer de bedoeling dat we een product zelf bedenken, inkeepje en verkeepje. Dat wie dus de Squall-opdracht. Ja, klopt. En dan je zitten met z'n tweeën. En hoe komt het dan op eerdopjes? Nou, we moeten sowieso heel graag een Fries product, omdat we dat zelf heel mooi vinden. En eerdopjes met een Friese vlag bezien net, dus dat vonden we op zich wel een heel leuk idee. Dat is zeker een ludiek idee. Nou, ben je nog net in productie, want er komt een hele product bij Chef zelf. Maar je hebt wel een plaatsje mooi. Want ik denk dat het voor de meesten thuis die show wel even leuk is om even daadwerkelijk te zien hoe het er nou uitziet. Dus ik weet nog dat een van je mee met hem heen gehouden kennen. Nou, dit is dan onze earplugs, zodat we ze nemen. Pieterik, wat komt er nou eigenlijk bij Shen om dit soort eerdopjes in de markt te zetten? Ja, natuurlijk hebben we eerst wat voor een marktonderzoek dienen. Wat willen mensen graag zien? Wat is interessant op het gebied van eerdopjes, muziek, koptelefoon, dat soort dingen. Nou, dan ben we toch ook tot de conclusie gekomen dat sommige mensen eerdoppen toch wat saai vinden. Soms net gemakkelijk om mee te nemen, ja, dat soort dingen. Dus juist iedereen natuurlijk rennen, maar de witte eerdopjes natuurlijk van het bekende merk bij het appeltje. Of wit of zwart, standaard eigenlijk. En dan ga je naar Squall en dan zit je van, dit hebben wij betaald. Wat zei Squall dan? Dat wordt hem? Squall zei, het is geen project, geen mini-onderneming. Dus als je me graag dan wil, je dus zeker terug zetten. En bij zo'n mini-onderneming, daar had het idee betaald. Hoe ga je dan verder aan die? Waar ga je dan heen? Bellen staan een koptelefoonwinkel op, dus hij van, nou, ik ga een idee? Of? Nou, dan zie ik dus eigenlijk online verschillende leveranciers op, van wat iedereen aanbiedt. En er zijn ook verschillende soorten in te krijgen. Maar we vonden deze uiteindelijk wat het mooiste, omdat het plaatsje is maar hoe de hele eer op zie je.
Oké, dus dus je maakt wel degelijk naar het model zien. Ja, klopt. En wat hier niet nog een bepaalde voorwaarden aan het plaatje, hoe groot dat het wijzen moest? Nou, het moet wel opvallen, want het gaat natuurlijk om de Friese vlag. En ja, deze hier we toen zien en dat vonden we meteen wel heel leuk. Dan had hij de betocht, dan had een bedrijf die dat voor je produceren kan. Maar dat kost het echt geld. Ja, dat kost best wel een soort. En hoe financier je hem soms dan? Dat bestaat uit eigenlijk 2 onderdelen. We kregen een lening van Squallen. Oké. En daarna is maar ook nog ondeelhouden ziekje. Dit is zeg maar geld die aanwollen en dan laten krijgen ze het geld bij waarom. Dus die mensen die echt investeren, mag ik vragen wat het bedrag is? Wat moest een aandeelhouder investeren? Of mocht hij meerdere aandelen, zodat maar ja, het mocht meerdere onderdelen wijzen. Ja, zijn het de mensen van, dat je moet inlezen willen, alle bedragen bij welkom. Oké, een soort van crowdfunding, zodat zien we er mooi uit. Ja, precies. En het was eigenlijk wel massaal dienen, dus ik ben mensen ook heel dankbaar voor dat ze dat dienen hebben voor ons. En het beoogde bedrag, ging je hem dat ik snel bij elkaar? Of? Ja, dat hier was aardig snel bij elkaar. En die meesten die dat inline hadden, als we de verwachte omzet halen, dan kregen ze echt nog weer rente eroverheen. Oké, dus het is wel echt, dus ze investeren en ze krijgen er wat voor waarom even raar zijn. En natuurlijk ook de eerder, hoop ik, of nee? Nou, die kennen ze natuurlijk bij de stijl en keepje. Ik denk dat zit bij de onderdelen, of net? Dat is net het geval. Nee, dat net. Nou, dat is misschien een mooie marketingstrategie. Nou gaan we dan de eerdappen die ben. Wat ga je maar aan nog verder doen aan reclame? Want ik heb het aan de posters op een bushokje verwacht je bijvoorbeeld? Ja, we hebben posters laten bij meidje. En vanuit Squallen hebben we al je mei op verschillende activiteiten. Dat wil zeggen, markten die hebben op. We hadden mogelijkheid om ze om de mensen kunnen bestellen via Facebook bijvoorbeeld. Dus wat dat betreft kan mensen zal je opstellen. Hoeveel eerdappen heb je nou daadwerkelijk besteld, Pieterik? 100 stuks. 100 stuks? Yes. En hoe lang denk je hem erover te doen om die 100 stuks te verkopen? Nou, het project gaat door het hele jaar. Oké. We halen een aantal bestellingen binnen, maar we gaan er net heel dal een schatting wanneer we ze eigenlijk kwijt wel eruit zien. Maar we hebben ze al onmerkt meldt van verschillende marken. We hebben dus echt wel een verkeerpje, dus het moet wel goed komen. Dat moet wel goed komen. Ja. Dat is echt een mooie instelling inderdaad van deze 2 vrouwen uit de waarden bij. Hadden we nog zeggen van ik wil graag die eerdapjes hadden. Namens krijg ik Facebookpagina, maar vertel even een goede adres, we hebben het bestellen kunnen, Pieterik. Ja, klopt. Ja, een Facebookpagina en dat is www.facebook.com/earplugsfr. Earplugsfr en dan EARPLUGFR, om het goed te spellen. Vrijdag 21 november houden zanger Marcel Smit zijn cd-presentatie in Dwarpshuis Inemande in Tietjerk. Marcel die ben is in de Westrijn thema dusdanig onder dik dat ik een tweede cd maar de naam Meer Muziek net uit blijven komen. Hendrikje Talsma, die wie erbij. Ja, dit is net te beschrijven. Ik zal in het Nederlands zeggen, onbeschrijfelijk, maar nee, het is heel apart. Maar een groot applaus voor de bouw van de zaal. Waar kreeg je nou de eerste cd? Dat is mijn heid. Ja, ik had hem in omgekeerd, zet ik hem elke keer behoorlijk verschut. En want het eindigt natuurlijk in een orgasme, om het netjes te houden. En het begint in de aula en ik vond het wel heel mooi. En hij had in principe, hij steunt me in alles, maar hij had helemaal niks met mijn muziek. Dus hij had niks met, specifiek net mijn muziek. Wel, omdat ik het dan doe, vind ik het prachtig. Maar dat zei hem niks. En hier wist ik van niks. Is mij die net een keertje spiritueel in zijn. Oké, nog een flesje. En dan is het gebeurd. Dan weten we heel wat mannen in het leven van ons man. Door van een centimeter is 50 naar een millimicrometer. En het laatste wat ik heb is dus hij. Zie ja, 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 ja. Wie zijn er jullie? Alle jongeren denken van Marcel. Mijn mensen tegen bij me in de cel zitten, dan viel ze altijd wel los. Hoe focust die dan daar wat meer in? Kroepst er misschien nog wat meer in? Doe best op dat moment wel muzikant en doe maar eens wel dat ding aan bij voorste stist. Dus die emotie die haast wel, maar doel is het ook wel een beetje, maar het wat overvlakken om het toch goed te spelen. Ik had een vastgeschreven, dat heet Rea de Wien. En ik had het schreeuwen eigenlijk voor Gert Brigamy om een vervolg te gaan aan een pad van die.
En mijn dochter lieve, die zit er heel vaak bij. En als we dan Gerbrand kwamen, dan ziet ze te zien hoe doet ze dat. En Gerbrand die rent op de laatste bij haar zwangerschap natuurlijk. En toen zei ze van, papa, ik vind dat ik leuk om mee te doen. En ik zei, dan doen we dat, dat is hartstikke leuk. Dus het wordt wel heel bijzonder. Sterke verhalen van jullie, die zwaaien en doorstrezen. Ik hoor zo'n soort van die, het zit in de hout. Het is in een afgemaakt van jou, in altijd naast die lezen. Al best weer voort van mij. Ik ging in, ik ga ook al. Nou is Rede Wienwester krijgt toch eerst een nummer wat net op deze cd staat. Bist al met meer nummers bezig voor een eventueel volgend album? Ik ben altijd bezig, dus het schreeuwen wordt altijd gewoon trouw. Dat is een proces wat altijd trouw wordt. Ik denk dat ik nou, nee dat ik dit al heel naam, ik denk nou 2-3 broekbare versjes. Ik schreeuw natuurlijk een heel soort, maar wat echt broekbaar wordt, zeg maar, dat nou 2-3 denk ik. Tot slot, wij wisten al echt helemaal gelukkig van. Voor meer muziek. Ja, voor meer muziek. De puurheid in de muziek. Ik vind dit gewoon zo mooi om te doen. En dat die mensen hier al die komen en dat ik dit doe aan mij en dat ik die versjes schreeuw en zou brengen mij dat ik hoop dat nog jaren te doen. Absoluut. Zwarte Pieten in een glazen huis. Die moeten toch op het dak zoenje zetten. Henk Hengst is bij ons in de studio ongescout van de Lions Club Dokkum. Henk, van waar Zwarte Pieten in een glazen huis? Ja, dat is een beetje raar, zoals je het zegt. Dat is niet eigenlijk een eigenlijke plaats natuurlijk, wat je zegt hoor je op mijn dak. Maar in dit geval in een glazen huis. Wij als Lions Club Noordoost-Friesland hebben een actie op touw gezet voor kinderen welke ouders aangewezen zijn op de voedselbank. En het is helaas zo dat het eigenlijk steeds schrijnender wordt. 2 jaar geleden zijn we begonnen met een actie en toen hadden we 118 kinderen. Dat vonden we toen al veel. Vorig jaar waren dat er al 201. In INI dus? Ja, dus een verdubbeling. Een verdubbeling. Ja, en dit jaar zijn het er 260. Dus nog steeds neemt het aantal af? Dat is dus 30% meer dan vorig jaar. En dat is dus heel schrijnend vinden wij en daar willen wij graag wat aan doen. Want voor die kinderen gaat Sinterklaas vaak voorbij. Ja, natuurlijk omdat de ouders vaak naar de gelegenheid zijn om daar natuurlijk wat voor te betekenen. Nee, daar ontbreken de middelen of de financiële middelen. En de voedselbank zelf voorziet er ook niet in. Dus wij hebben gemeend dat moeten op te pakken als club. En vandaar die actie in het glazen huis. Voor de duidelijkheid, het glazen huis, dat komt te staan in? Op de Zeil in Dokkum. Ja. En de actie is op volgende week zaterdag, op 29 november. En wij beginnen om 10:30 en het duurt tot 4 uur. En wat houdt de actie precies in? Want ik neem aan dat de Zwarte Piet is altijd in beweging. Die zet het liefst naar stel. Die gaat allemaal. De meeste Zwarte Pieten gaan leuke dingen doen. Er is ook een Zwarte Pieten orkest. De bedoeling is dat mensen cadeautjes kunnen brengen bij het glazen huis. Die gaan wij vervolgens inpakken. En in een categorie doen, jongens, meisjes enzovoort. Okay, dus, en een leeftijdsgroep. De vraag is de oproep onder de mensen die zeggen van breng cadeautjes. Ja. Maakt eigenlijk nog een bepaalde voorwaarde wijze, Henk? Nee, ja, de voorwaarde is wel dat wij vinden dat die kinderen meestal toch al tweedehands dingen krijgen. We hebben gezegd, Sinterklaas is een echte Sinterklaas voor die kinderen. En we geven die kinderen nieuwe cadeautjes. Ja, dus het liefst maar het verpakkingje er omheen. Ja, dat mag. Ja. Het hoeft niet, maar het mag wel. Ja. Het streven is ook om minimaal 2 cadeautjes per kind te kunnen geven. En natuurlijk een chocoladeletter, want dat hoort er ook bij. Ja. Dus dat is even snel telt. Het is al haast 120 pakjes, als ik dat even goed even snel uit de hollen. Als doelstelling? Nou, als je 260 kinderen hebt en die wil je elk 2 pakjes geven, dan zit je al ruim over de 500. Henk Schut wil dat hoofdrekenen net altijd mijn sterkste punt waar het gaat. Ik help je wel een beetje. Dank je wel, dat is bijgenomen. Dus over de 400 pakjes. Ja.
Is dat haalbaar, Henk? Zullen we dat zetten? Nou ja, gezien het aantal, daar schrokken wij ook al behoorlijk van. Dat het dit jaar toch behoorlijk opgelopen was. We hadden eigenlijk een beetje verwacht dat het minder zou worden. Maar helaas, het is dus meer. We kunnen dus niet ook zeg maar 1 op 1 een cadeautje voor elk kind krijgen. De meeste cadeautjes die binnengebracht worden zijn toch voor wat jongere kinderen. Je merkt ook dat er een groep is die toch wat ouder is binnen die groep van tussen de 12 en de 16 jaar. En daar krijg je dus wat minder cadeautjes voor binnen. Hè? Want die band die zet er dus bij. Dus eigenlijk dus de hele categorie van 6 maar pak een beetje 0 tot 16 jaar. Ja, die groep gaat het om. Ja. En wij willen ook graag voor die kinderen, want die hebben dan vaak een broertje of zusje die wat jonger of ouder is. Ja. Dat die ook een cadeautje krijgen binnen zo'n gezin. En daar moeten vaak cadeautjes voorbij gekocht worden. Dus we doen eigenlijk een oproep om en cadeautjes te brengen, maar ook heel graag, dat ik ook kan ter plaatse, geld te doneren. Zodat er dus in samenwerking met de lokale middenstand nog een x-aantal cadeaus in onschap worden. Ja, precies. Ja. Mensen kunnen dus geld brengen daar. Daar is een bus voor waar geld in gedeponeerd kan worden. En het kan ook via onze bankrekeningnummer. Daar kunnen mensen ook geld op storten als ze niet in de gelegenheid zijn om volgende week te komen. Maar ze zeggen willen, nou, ik vind het een heel goede actie. En mensen willen toch geld storten, dan kan dat via onze bankrekening. Henk, bedankt voor die komst naar de studio. Heel succesvol in de week bij het opheiling van de cadeaus voor de band. En hartstikke mooi en goed dat je me dit doet. Andere meeste mensen die denken voor we graag ik nog doneren, dan kan dat op ondersteunend nummer. En jouw girl, want alle band hebben natuurlijk recht op een prachtig mooie Sinterklaas. Dit wie de Weekend Nieuwsshow. Het hele weekend te zien op kanaal 20 van Kabel Noord Digitaal of op ons YouTube kanaal. Ben je nou enthousiast en denk je van ik wil graag bij de radio of televisie? Dat kan. Mail naar vacatures@rtvnof.nl en waar weet zit je misschien wel op mijn plak. Na je weekend is Hendrik Talsma er weer en ik wens je nog een noffelijke dag.